Dus stel u zelf even voor welke partij u bent, waar u vandaan komt, welke gemeente. Wat hebben jullie de afgelopen 4 jaar gedaan en wat gaan jullie de komende 4 jaar doen? Nou, ik zal me eerst even voorstellen. Ik ben Peter Heijnen, woonachtig in Brunsum. Ik vertegenwoordig het CDA Brunsum. Ik ben al sinds 1994 lid. Daarna ben ik raadslid geweest. Ik ben fractievoorzitter geweest. Ik ben wethouder geweest. En toen heb ik een wat rustige periode ingebouwd. Bewust. Gezegd van oké, je komt wat op leeftijd en geeft de jeugd dan de kans om zich te ontplooien. En er is me nu weer gevraagd om weer op de lijst te komen. Ik heb daarin toegestemd met de opzet om de komende periode wat jonge mensen wat wegwijs te maken in het politieke spel. Hoe het haasje hupt, enzovoort, enzovoort. Ik heb natuurlijk een schat aan ervaring opgedaan in de afgelopen jaren. En die wil ik graag delen met een aantal mensen. Ja, mijn oproep nu is ook van mensen, als u nog niet bent wezen stemmen, ga in ieder geval nog wel stemmen. Het is uw eigen omgeving, uw eigen woonplaats, waar u min of meer wat invloed op kunt uitoefenen om te komen tot een goede en gezonde leefomgeving. Dat is in ieder geval de insteek die wij ook hebben als CDA. Ja, daarnaast, wij hebben in de afgelopen 4 jaar hebben we helaas niet kunnen deelnemen aan het gemeentebestuur. Bij de verkiezingen vorige keer in 2022 zijn we naast de boot gevallen. We kwamen net 40, 50 stemmen tekort. En dan is dat toch wel wat zuur dat je dan wat aan de zijlijn komt te staan. En we hopen dat in ieder geval te repareren nu om toch weer in die gemeenteraad te komen. Om daar toch een stukje eigen inbreng te hebben wat wij als CDA voorstaan. Dus ja, nogmaals, ga alsjeblieft stemmen. En wij zijn in ieder geval bereid om de komende periode ons in te zetten voor het belang van Brunsum en haar inwoners. Dus wat dat betreft zijn we in ieder geval hebben we goede voornemens en zijn we vol elan en vol vuur om het goede te gaan doen. We hebben een aantal speerpunten opgezet. We hebben niet zo van die grote epistels gemaakt. Wat, ik wil niet zeggen nooit gelezen wordt, maar heel veel mensen lezen dat niet helemaal. We hebben als slogan gehad: kies voor verbinding, kies voor de betrokkenheid van Brunsum en stem CDA. Dat is de oproep die wij aan de bevolking van Brunsum doen. En de eerste puntje wat we opgezet hebben, dat zijn de kansen voor jongeren. We hebben natuurlijk toch in het verleden toch meegemaakt dat we moesten ijveren voor krimp in Parkstad. Dat heb ik zelf nog heel nadrukkelijk meegemaakt. En nu is er toch weer groei, wordt er geconstateerd. En vooral ook in Brunsum wordt behoorlijk gebouwd. Op 7 locaties zijn we volop bezig. Dus wat dat betreft, is het best goed om naar de toekomst te kijken. En zeker om te kijken voor jongeren. Om hun, dat ze goed onderwijs kunnen volgen. En 2, dat er ook werk is, zodat ze niet wegtrekken naar elders. Dus wat dat betreft is dat de insteek die we voor puntje 1 hebben. Ja, en dan wat ik zeg, er wordt fors gebouwd in Brunsum. Maar het moet wel betaalbaar zijn. Wij zetten ons ook in voor betaalbaar wonen. Dat wil niet zeggen dat het alleen aan de onderkant van de woningmarkt moet zijn. Maar het middensegment en het bovensegment mag er ook zijn. Ik bedoel, een goede verdeling en een goede een mix van bevolking is ook heel wezenlijk voor het welzijn van een plaats. Ja, dan hebben we daar aan vast zit natuurlijk toch altijd de veiligheid die ook voorop moet staan. En zeker in de wijken. De vervelendheid wat er gebeurt in sommige wijken, waarvan de overlast van jeugd en dergelijke aan de orde is. We hebben daar ook vaak met de burgemeester over gesproken, omdat die toch verantwoordelijk is voor de veiligheid van de burgers van Brunsum. Dus ja, dat is hetgene waar wij in ieder geval voor CDA Brunsum voor staan.